Wat wil je dan hier? Ik heb dit. Ja, het is goed hoor. Ik ben de wolken aan het filmen. Ik hoop dat ik ermee stil te horen is. Omdat kijk down. Pap, kom dan hierheen. Voor Nostri en ik is een vertrouwde plek. Waarbij toen ze kind was, hier heel lang, lange middagen doorbrachten. Klopt. Wat vind je van je naam, Nostri? Ik vind het wel cool. Altijd, mensen maken er altijd de meest rare dingen van. Je kan bijvoorbeeld een Nochli, Nochtli. Nou, ik heb echt wel 1000 varianten gehoord. En ja, ik weet niet, ik vind het een hele mooie naam. Omdat ja, het betekent ja, de vrucht van een cactus, zeg maar. En die vrucht dat heeft altijd mooie bloemen en zo. Dus ik vind het wel mooi. Nou, prachtig hoor. Mooi bedacht. Dus ben je blij met je achternaam? Of had je liever een Nederlands achternaam gehad? Nou, als ik mama's achternaam had gehad, dan was het Broekhuizen. Ja. Nu heet ik Peralta Alvarez. Dus dat vind ik veel mooier eigenlijk. Ja? Niet ten nadele van mama hoor. Maar ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon veel mooier klinken. En mensen ook altijd geven van het compliment en zo over mijn achternaam en voornaam. Dus ik ben er gewoon heel blij mee. Ja, dat is een hele mooie achternaam. Dat vind ik ook wel een beetje gelijk. Zou je liever hier wonen in Nederland of liever weer in Mexico? Eerlijk zeggen. Nou, eerlijk zeggen, door jullie zou ik hier liever willen blijven wonen. Mm-hmm. En tot ik sterf. Okay. Ik heb jullie wel. In Mexico heb ik minder mensen. Mijn broers spreken me bijna nooit. Mm-hmm. Mijn vader en moeder zijn overleden. Dus ik heb meer wortels hier, 2 grote wortels. Ja. In plaats van Mexico, Mexico heb ik bijna niks meer. Je hebt wel eens gezegd dat je terug wou gaan, hè, toch? Ja. Ik zeg dat altijd, omdat het is anders, het is vertrouwd. Kijk, 1/3 van mijn leven heb ik hier gewoond, inmiddels. Mm-hmm. Ik ben vanaf 83 hier gekomen, dus dat is lang geleden hoor. Ja. En ja, ik ben een beetje gewend. En ik voel me hier naar mijn gemak en ik hou van jullie ontzettend veel, dus ik wil jullie zien. Mm-hmm. Ja. Maar stel je zou weer terug naar Mexico gaan, hè? Voel je je dan een beetje een verkaasde Mexicaan of niet? Ja, ik ben veranderd hoor. Nee, daar heb ik gelijk in. Als je naar buiten gaat, overal, wat dan ook, dan ben je veranderd in je karakter, in je manier van doen. Mm-hmm. Als ik in Mexico ben, zeggen ze, ja, die zijn Nederlanders, die zijn denken aan de tijd en aan geld. Yeah. En als ik in Nederland ben, zeggen ze, oh, spreek je goed Nederlands, hè? Waar kom je vandaan? Ja. Hier en daar, maar ook nergens. Maar in principe, ja, ik ben veranderd. Heb je het licht goed? Ja, zo is goed. Ja. Oké, nou, dit is Den Haag, het is hartstikke druk en we gaan nu een stukje lopen. Maar hoe vaak kom je hier trouwens? Niet zo heel vaak. Oh, dan ben je vaker dan, hè? Ja, dat klopt, maar ik heb het heel erg druk met mijn werk, dus daardoor kan ik niet altijd... Oké, en je werk vind je vader goed? Ja, dat zeker. Maar ja, je kan niet altijd vrije tijd hebben natuurlijk. Ja. Dus... En hoe vind je dat het nu moet je naar Den Haag reizen? Had je dat eerder gedaan? Ja, dat wel. Maar ja, met de trein is het maar een half uurtje. Ja. En met de auto is het wel een uur. En dan heb je meestal ook nog file. Dus ja, het hangt er vanaf waar je heen gaat en hoe snel je er bent. Dus, ja, precies. Dus ik kan je nu zeggen dat het een beetje lastig om hier te komen, maar kom je alsnog? Ja, daarom. Voor mijn vader. Okay, en voor Why I Love You. Nostri, we zijn hier in Den Haag en je komt omdat je wil bij papa op bezoek. Yep. En je ziet hem zelf op de film. Uh-huh. Hoe vind je dat, dat papa dat soort dingen doet en organiseert? Ja, ik vind het superleuk, want je neemt me altijd overal mee naartoe. Naar musea, naar plekken waar ik nog nooit geweest ben. Restaurants die ik niet ken, steden die ik niet ken en ja, thuis doe ik dat nooit. Dus nee. Ik vind dat superleuk als we ergens heen gaan. Oké, nou dat is een deel van mijn karakter. Dat heeft me zo ver gebracht als Nederland, omdat anders was ik niet zo ver gekomen. Denk je dat je dat in jou een beetje? Ja, want als ik me vergelijk met echt het typisch Hollandse karakter, zeg maar, ja? Dan wijk ik daar heel ver van af. Klinkt misschien een beetje raar, maar ik heb het wel in me dat ik echt ook... Ja, gewoon veel dingen wil doen, zoveel mogelijk dingen wil zien, ook al ben ik pas 20, maar het liefst reis ik gewoon de hele wereld door, zeg maar. En ja, ik denk dat ik dat wel in me heb. Oké, en dat is goed. En vind je dat een plus? Of vind je dat, hoe vind je dat? Nee, ik vind het alleen maar beter. Ja. Ja, ik zou hem zelf saai vinden als ik dat niet zou hebben. Voel je een beetje Mexicaan al? Nou, ik ben er nog nooit geweest natuurlijk. Ook omdat jij en mama zo vroeg uit elkaar zijn gegaan toen ik 4 was al. En daardoor heb ik ook geen Spaans geleerd verder. Ja. Mm-hmm.
Dus ik voel me wel iets meer Nederlander dan Mexicaans sowieso. En ik denk dat als ik in Mexico zou zijn nu, dat ik me eerst echt mijn hele wereld zou upside down gaan. Want ik weet gewoon niet wat gebruiken daar zijn, hoe mensen daar zijn. Ik heb geen werk, ik heb geen huis. Dus ik zou me daar niet in 1, 2, 3 thuis voelen, denk ik hier wel. Nou pap, hoe zie jij jezelf als vader voor mij, zeg maar? Nou, ik heb wel spijt dat ik jouw opvoedingsproces niet kon volgen, omdat die was weg door onze scheiding. Toen je 4 jaar, 5 jaar was. En dat vind ik jammer. Dat had ik even jou niet verder kunnen opvoeden zoals ik wilde. En een van de dingen die ik treur meestal, is dat ik jou geen Spaans kon leren. Maar ook nog andere dingen waarvan je zoiets had, dat ik je echt willen leren? Of wat beter had gemoeten voor mij? Ja, nu dat je dat zegt, ik had gewild dat je een ander beroep zou kiezen. Maar je was wel toch, je had toch gekozen voor politieagent. Dat is gevaarlijk en dat vind ik moeilijk om voor mij te aanvaarden. Maar nu zie ik jou tevreden en ik zie dat je doorgaat. Dus ik ben blij mee voor jou, als je blij bent. Ja hoor, ben ik ook. Ja, nou gelukkig. Pap, ik vroeg me af, hè, als jij mij iets zou mogen toewensen of je zou een droom hebben voor mij, wat zou dat dan zijn? Nou, mijn droom voor jou is altijd bij mij geweest dat je zou een universitaire opleiding volgen. En je zou professioneel worden. Professioneel in wat dan? Nou, in geschiedenis of in chemie of in zoiets. Nu ben ik politieagent, maar wat vind je daarvan? Dan vind je dat te gevaarlijk, want dat zei je net. Of heb je zoiets van als zij blij is, dan vind ik het ook goed? Ja, nou, allebei eigenlijk. Ik vind het wel gevaarlijk. Ik hoop dat je geen gevaarlijke situatie meemaakt. Mm-hmm. Dat is eigenlijk wel treuren, dat je ooit wat gebeurt. Ik wilde dat nooit. Ik herinner me nog toen ik je nagels aan het knippen was en ik had jouw vingertje, je was heel klein, dat baby, ja. En ik had een klein stukje van je vlees geknipt en dan kwam bloed uit en ik voelde me zo schuldig, dus dat zou ik even niet kunnen verdragen. Okay. Maar ik zie dat je nu blij mee bent en dat je meer en meer, niet gewend, maar je verdiept in dat beroep, dus ik denk dat is jouw roeping. Oké, nou een laatste vraag en dat kunnen we gewoon even afsluiten. Ik vind dat je een hele lieve meisje bent geworden. Een hele, hoe zeg je dat? Een hele vrouw geworden met je baan, met alles. Denk je dat in de toekomst zou je vaker kunnen komen? Ik ga weer op het thema. Ja. Nou, ik weet het echt niet, pap. Maar ik hoop het wel, want ik mis je wel heel erg. Maar ik moet er echt tijd voor. Ja, kunnen maken. Leuk. Nou, dankjewel. Ik hou van jou. Ik hou van jou. Oké, prima. Dankjewel.